Dag Don. Ga je iets vervangen? Ja, ik hou van jou. Doei. Over 200 meter, ga bij de rotonde rechtdoor om op de Heerlenersteenweg te blijven. Dit is heerlijk leven. Ik zal je nu ook een beetje mee laten kijken. I will show you how it is. We also have a little bit of vision how the car behaves. Over 300 meter, neem op de rotonde de derde afslag naar de Euregioweg. Really magnificent. Echt lekker genieten. Voor een motorfiets. Maar wij zijn sneller. Daar ga ik echt door. So most cars. Verlaat de rotonde naar de Euregioweg. Mobile roadblocks. If you have a car that is as agile as this one. Over 800 meter, flauwe bocht naar rechts. I'm giving you also a bit of in-cabin view. I will close this windows because that gives you a lot of turbulence at higher speeds. So now it's a lot easier to hear me, yeah? Flauwe bocht naar rechts. We go to the right. See that S3? No, it's yes, S3. So that car in front of us has a lot more horsepower. But in daily practice, this is not a big thing. So that's 310 horsepower in front of us. We have only 86, but we are of course a lot lighter, more nimble, but that is more potent. So it depends on what you want. Depends on what you want in a car. Also nice. Also again a roadblock. So for you to enjoy is often not that easy when you have a car with enormous potential like that S3, that you only drive it extremely mundane because you're never touching its limits. It's a lot more boring than driving a slower car like this fast, because then you can enjoy the limits and really enjoy also the amount of power that you are able to get down to the roads. There comes the motorcycle again. And with that view, I will show them to you and then catch up. So this motorcycle is as wide as my Copen is about, but it can carry 3 persons, so one in the side mount and one in the back as well, next to the one that's driving. So it could be better suited if you have a family of 3. And you can also decouple the side kids and then have the regular motorcycle, which is as nimble. The drawback, however, is that the motorcycle loses its agility. Normally it can go through traffic jams, just filtering through. You will lose that capacity completely. And you still have the drawbacks of a motorcycle. So for example, when it goes bad to weather or it goes rainy or whatever, you can close this roof. And this roof can be closed. But with the motorcycle you don't have that luxury. And you still have the drawbacks of a car, that you are stuck in traffic. So therefore I would rather have a small convertible like this one, the Daihatsu Copen, than that motorcycle. Although you could say you could
detach the side span and still have the same carrying capacity of 2 that you also have open, so 2 and 2, and you have the added beneficial capacity to take a third passenger with you, or even more luggage space, so you could opt for that option, of course. But for me, that's quite complex. You still have to store the side span and the motorcycle, and if you store them separately, you might lose even more room than you do with storing the Copen. And you can also store the Copen on the street. So that's, in my opinion, a better way to move forward. But to each their own. It's not that there's one right and one wrong, because that's absolutely not the case. But for me, this is my own preference. And it could be also your preference, or you have a completely different vision there. It's also not a problem, of course. And for me, I also have a motorcycle, so I can still have that filtering capacity. Over 800 meter, voeg in op de A76. But the drawback is you have to have 2 insured, 2 vehicles, road tax, so that's the drawback of this composition. And insurance and the road tax of only 1 vehicle, like that motorcycle with a side span, could be better, of course, because you don't pay separate road tax for that side span. So every choice has its own benefits and own drawbacks. The benefit of a motorcycle without a side span is that you are very flexible, so you can lean into corners, which you lose with a side span. The benefit of a side span is that you can have legal compatibility, so you could have a lot more luggage and passenger capacity if needed, but also you can detach that and have a normal motorcycle. The Copen in itself is a car that is for a regular car that also has an electric hardtop roof, has similar feeling as a motorcycle, even better, because you don't have to wear a helmet and other protection because you're sitting there and still have the wind blowing through. So for me, this is the best way to move forward. Drawbacks could be if you have, for example, a child with you, you cannot take it with you in the Copen together with your wife, for example. So you're limited to 2 persons strictly. And with the side span, you can still take both of them with you. So there are different horses for different courses. That does not imply that one is better than the other, but it's something to consider, of course. And if you don't consider that, you might come into a position that you want to do a family trip and are not able to do so. With the Copen, this is a no-go, because you cannot add another chair, you cannot place your baby in the trunk. This is a no-go. With a motorcycle, if you attach your side span, you of course are able to do so. So you have some added flexibility there. But nevertheless, it could be, depending on the side span that you are using, that you still need a helmet, and that would be quite constricting for a baby, for example. So you need older children that can accompany you, and with a baby this could be a no-go as well. But it could be that they also have side spans that you're not, that you are, for example, a rollover bar like this Copen, the 2 that you see at the back of the chair, they pop up in an emergency and will protect you if you roll over. They add additional strength and additional steel to have additional protection there. Over 3 kilometer, neem afslag 2 geleen richting de Rijksweg Zuid. In
your side span. I don't know that. I'm not into that that much because I'm against the drawbacks of a motorcycle and a car in one. And I really like the leaning capacity of a motorcycle. Also a quad, I think it's an awesome way of transportation, but you still are stuck in traffic. Whereas with my motorcycle I can just filter through, which I really appreciate, that added flexibility. It makes you also a lot faster through traffic. And also with parking, if you have the side span attached, you will lose the parking benefits of a motorcycle because you're still quite wide. You cannot also not filter through because the added width will withhold you. Whereas a pure motorcycle you can park it in the narrowest spaces, you can park it on the... Over 1 kilometer, neem afslag 2 geleen richting de Rijksweg Zuid. And that is the way that we are moving forward. Nice at Fiesta. Steve with his pop and bang map. I'll give you this pleasure as well, of course. We go to the Neem right. afslag 2 geleen. So bye Fiesta, coming through. Over 500 meter, sla rechtsaf naar de Rijksweg Zuid. Sla rechtsaf naar de Rijksweg Zuid. I hope that we could... That's good braking, eh? Shedding some speed. Blocking me. I don't know why he does. Over 500 meter, volg de 2 linker rijstroken om linksaf te slaan naar de Kerenshofweg. Volg de 2 linker rijstroken om linksaf te slaan naar de Kerenshofweg. A little bit more traffic on the other ones. Drawback is of course that you are stuck. Over 600 meter, flauwe bocht naar rechts richting de westelijke randweg. Overtake them here. In the past they had room to overtake, but they have so much narrow places now. It really blocks your options there. But hey, we will manage and we will still enjoy this nice road. This has a nice boulevard type of experience now, which is also nice. So no problems there. Quite exciting. Also, as you can see, you don't have to shed any speed to these enclosures. But also the car in front of me is not driving fast, but it did not brake. So it's quite a capable driver. Not nervously braking, shedding speed all the time. I think it's more like a efficiency type of driver. So he doesn't want to go too fast, so that he doesn't have to brake unnecessarily, but he also does not apply the brake unnecessarily to the roundabouts, because he knows that the car really can take it, and that's the story of our lives. The modern type of cars, they are so capable, but the rules are still the same. They are even more constricted now, because for example maximum speed was 120 kilometers or even 130, and now during daily practice, so after 6 o'clock and before 7 o'clock in the night in the Netherlands, you have the maximum speed at 100 kilometers an hour, which is insane. The cars are so much more capable. Even 160 or 180 kilometers an hour would be easier. Capable also with braking capacity and all the improvements in the cars, handling and all the other stuff, brakes especially, tires, so much better. You have all these improvements, and that it would still be safer 160 kilometers an hour than in the past when I drove like 100 kilometers an hour or 120. But that's life, and we have to face it. Giving you a little bit more that boulevard feeling. I think now there are even 2 or 3 cars, 2 cars before that caught.
My brother had a Colt, and this is a 5-door configuration, 3-door configuration, but with the 1.5 turbo. It's also an excellent hot hatch. So you have disc brakes all around, you're a little over 1000 kilograms, and you have 150 horsepower as standard. How come? That's the 1.5 liter engine that's also the top model without the turbo, and then it has like 109-ish horsepower. But with the added turbo, it now is producing 150 horsepower. And with an easy tune, so it does not extremely well react to ECU tuning, so it's quite maxed out already. But with an easy tune you could see 170, 180. Some tuners even say stage 2, so if you also change something with the exhaust, it could be 190 horsepower. And I think if you do the optimum exhausting, maybe even with, if you change the downpipe and place a sport catalyzer, then you may be able to see 190 or 200 horsepower with an optimized tune. So this is great. Everyone is going forward, so we have a little bit of room to play, as you can see, because we're the only ones going left. That's nice. So that gives you a little bit more room to play. But you see those in front of us, if they're also turning right, they will again block us, of course. But the only way forward would be if we have earlier green light than those facing us. Those facing us are early, as you see. So if they turn to the right, they are again blocking us. So hope not. There goes a scooter. That will be blocking. There we go. Over 150 meter, sla rechtsaf naar de laan van Algarve. Oh, there we go. Sla rechtsaf naar de laan van Algarve. Over 200 meter, neem op de rotonde de tweede afslag en rijd door op de laan van Algarve. Verlaat de rotonde naar de laan van Algarve en sla rechtsaf naar de westelijke randweg. Over 600 meter, neem op de rotonde de vierde afslag en rijd door op de Elsenburglaan. So again constricted, so we just let them be anticipating, otherwise we have to brake too much behind them. So now we start shifting down, and then we have some normal engine braking and easily go behind them. Over 600 meter, neem op de rotonde de vierde afslag naar de laan van Algarve. So have a great day. Found a car out. So another, I can put it a little bit tighter. Give it a little bit more room. And then I will close the roof again for you. I'll show you now. So the roof. There it goes. I think this is a fantastic experience. Also for children. You see everything changing, the windows go down, now the roof comes up. You can secure it with the clips, the 2 clips. And now it goes beep and it's done, and now you only have to close the windows again. And that's it. Found my car. Peacing out. Have a great day. Nou Logan, wat vind je ervan? Heel cool. Wat vind je het leukste? Je handen omhoog gaan steken? Het dak is al open. En voel je dan ook de wind goed, of niet? Hier, maar kijk, door het raam nog. Ja, door het raam nog. Hè? Er zit nog een extra raampje. Hè? Ja, een klein stukje nog. Bij het raam kan je zo nog doorheen steken. Ja. En je voelt het zonnetje ook op je bolletje, of niet? Ja. Je voelt hem hier, hè? Oké, iets verder naar voren. Voor kan zetten. Buitenkant. Dat is weer aan. Dus dat stop. Daar zijn we weer. We staan voor het stoplicht. En nu gaan we rijden. Oh nee, ja. Blijf 2 kilometer doorrijden.
te zwaaien. Hallo allemaal. Dit is wel heel hard. Beetje een achtbaangevoel, hè? Ja. Maar kan je in een bocht alsjeblieft niet zo langzamer gaan dan dit? Ja, zeker. Want dit is een rechtstuk, hè? Dus we gaan de tunnel onder. Ja, weer een rechtstuk. Stop eens aan voor. En daar komt de bocht. Dit zijn hele kleine bochtjes, hè? Over 800 meter nemen we de tweede afslag Maar naar daar de komt het Daihatsu groter, hè? Copen. Ja, daar komt de bocht. Kan je wel op tijd afremmen? Ja, tuurlijk. Anders kunnen we de bocht niet maken, hè? Laten we afremmen, hè? Voel je het? Ja, de auto staat helemaal schuin. Ah. Over 600 meter sla rechtsaf naar de Rijksweg Zuid. Nu al remmen. We moeten eventjes achter die auto wachten, hè? We kunnen rustig in het zonnetje rijden. Hé, wacht eens, we hebben die al verruimd. Dat is leuk, hè? Trouwens, weet je hoe vaak ik diezelfde auto al heb gezien? Die voor ons. Of deze, Ja. waar wij in zitten. Sla Nee, die rechtsaf naar de auto Rijksweg daarvoor. Zuid. Ja, dat is een veel voorkomende auto, hè? Die fiets rijdt altijd heel vaak. Over 500 Naar meter ons sla huis. linksaf de oprit naar Laat mijn opa A76 vangen. op richting Heerlen, Maar het Hagen. begin te denken dat ik spioneerde was. Echt waar? Want het is zo vaak Ja, gezien. want toen ik met tante Linda was, Sla toen linksaf zat de er ook oprit op iemand naar met zo'nzelfde A76. auto achter ons aan. Echt waar, hè? Ja, die zat alleen maar achter ons aan om de politie of zo te sturen. Oh jee. Nee, want dan stopt hij bij ons en dan deed hij net alsof hij ons bij de politie of zo. Nu zitten ze of achter ons, hè? sturen. Kijk maar, de spiegel daar. Zie je de spiegel hier? Hier, de spiegel, kijk. Daar. Maar dat lijkt wel heel erg verdacht op die man. Ja? Ja. Lijkt heel Is erg nog goed verdacht weer, op hè? dezelfde man. Zonnetje sterk voor september. Over 400 meter voeg in op de A76. Dat was Kijk, heel... nou, hoe rij jij? Hij komt gewoon op mijn baan. Echt? Ja, hij dacht te stellen, wat was er niet. Kijk, daar zit hij achter ons. En daarom deed hij niet scheten te maken. Ja. Ja, deed hij dat, hè? Vijf hard te snel weg, hè? Kom een beetje binnen, anders krijg je te veel wind naar binnen. Het is gemaakt dat er niet te veel wind binnenkomt. Maar met je arm wordt het wel veel meer. Snap je?
praten eerlijk gezegd. Ja? Waar Ja, lijkt het het meest op? hoor je het minder goed. Waar lijkt het meest op als je hierin zit? Op zo'n auto met zo'n filmpje. Maar dan veel wilder dan je denkt. Een auto met een filmpje? Ja, met van die daken open. Oh, een cabrio. Ja, Ja, dat is het ook. die zie je er vaak op. Sommige van die filmpjes. Oh, die heb je al vaker gezien. Ja. Ah, daar lijkt het ook op. En dan gaat hij, maar deze is veel wilder dan je denkt bij die autootjes Ja? hoor. Ja, Wat is de wilde aan dan? hij gaat heel snel en maakt hele gekke geluiden. Oh, vind je? Ja, En je voelt ook de winterjaren terecht, ja of niet? maar in de auto, Ik voel dat wel. bij dat Ja. is dat weer niet zo. En dan lijkt het alsof hij heel langzaam gaat. Ja. Bij zo'n kleine autootjes, maar bij mij niet. Ik doe daarom mijn handen omhoog. Dat mijn haren ook zo gaan. Hier is het zwembad hierboven. Voelt hij net zo luid met een hele harde stroom. Maar het is ook de perfecte dag ervoor, hè? Lekker zonnetje, geen regen. Toch? Waarom gaan we zo snel op die auto af? Wat zeg je? Waarom gaan we zo snel op die auto af? Die andere auto blijf ik even ver vanaf. Zie je, hij loopt nu zelfs uit. Want het heeft geen nut om te dichtbij te gaan zitten als die auto niet aan de kant gaat, toch? Heeft dat geen nut, hè? Je weet een beetje afstand houden. Als die andere auto dan remt, kan je ook nog remmen. Daarom doe ik dat. Kijk hier, er komt nog eentje zo. Die aan de rechterkant. Zie je? Ja, en nu zie je ons weer. Lijkt een beetje op, hè? Dat is ook weer een cabrio. Ja. Die hetzelfde heeft gedaan. Leuk, hè? Ja, en dat is ook weer zo'n tweepersoonswagen. Ja, ook twee Als personen. hij dezelfde kleur heeft, dan Weet je is het nog meer? hetzelfde. Dat was een BMW Z4. Ja? Nee hoor, dat is echt hetzelfde. Ja, het is ook een cabrio, dat klopt. Ja, maar kijk, het heeft ook precies dezelfde ramen bij. Ja, zeker. Anders ben je ook geen cabrio, hè? Maar je hebt je goed gezien, hoor. Heel goed gezien. Want die waren ook van die gekke ramen 800 met meter, hou dat rechts dak. aan, rijd door op Die de samenwerkt met de N281 en volg de borden Daar waren Heerlen, ook van. Landgraaf. Dat klopt. Even dag zwaaien. Doei. De volgende keer. Volgende keer. Gaan we weer, hè? Kijk eens, ik Zie je wil het? naartoe, ik wil Oh, jee. naartoe, ik wil naartoe. Verlaat de rotonde naar de Uregioweg. Over 800 meter, flauwe bocht naar rechts richting de Heerlenersteenweg. Blauwe bol, Ja. dat kan je niet menen. Hé, kijk eens. Kijk eens, zit daar die Zie je spiegel. het, ja? Flauwe bocht naar rechts richting de Heerlenersteenweg en flauwe bocht naar rechts naar de Heerlenersteenweg. Dit ziet heel klein toe. Kijk. Flauwe bocht naar rechts naar de Heerlenersteenweg. Dat bedoel ik dus met... Over 300 meter, ga bij de rotonde rechtdoor om op de Heerlenersteenweg te blijven. Dat is niet grappig. Dus... Nou, dan zijn we nog bijna, hè? Doei doei! Zeg je ook nog dag? Dag. En dan gaan we het dak dicht doen, hè? Dan gaan we dat filmen, oké? Dag, dicht, dag, dicht, dag, Maar eerst even een goed plekje dicht. vinden, hè? Het dak gaat dadelijk Hier gaan we dicht. voor die van papa staan.
Hier, stop. Ja, hier stoppen we. Nee, iets ver. Zo is goed. Oh, dat is het auto. En dan doen we het dakje dicht, kijk. Let op, Zullen hè. we voor auto rijden? Kijk, daar gaat het dakje, kijk. Daar komt hij. Kijk maar hier. Komt helemaal omhoog. En de ramen. Clipje. Clipjes, ja. Zie je al klaar? Dan doen we Mijn de raampjes ramen in. gaan daar of wat niet. Ja, de raampjes in. Ook aan jouw kant, kijk. Ik had het extra raam niet geweten nog. Nee, daarom zei ik, dan gaat het kapot als je dat doet. Zeg maar dag. Hier, nog één keer dag zeggen. Dag. Dag.